Nou, goedenavond, we zijn terug op de post en we hebben een nieuw item. We gaan elke week iemand voorstellen vanuit de post. Deze week is de beurt aan Tom. Tom, daar is hij hoor. Tom, kom bij. Goedenavond. Kom bij me. We hebben wat vragen voor je. Dat mag. Wie ben je? Ik ben Tom Volten. En ik ben 27 jaar. Oké. Okay. En hoe lang zit je al bij de brandweer, Tom? Ja, al bijna 10 jaar. Al 10 jaar? Ja. Hoor eens even. 27 jaar, ja. En wat zijn jouw functies? Mijn functies zijn in manschap. En binnenkort ga ik opleiding voor chauffeur comedy. Cool. En hoe lang zit je, hoe ben je er eigenlijk bijgekomen? Hoe ben ik eigenlijk bijgekomen? Nou ja, ik ben een keer op een maandagavond ben ik gewoon binnengestapt. En als jong rookie. En sindsdien zit ik erbij. Ja, we hebben samen een opleiding gedaan, dus even lachen. Dat was zeker. Mooie tijd. Dat was een mooie tijd. Want je was 17, Tom, toen je kwam, toch? Ik was 17, ja. Ja, ja, want in principe je mag. Toch? Nee, jij was iets ouder. Ja, maar in principe vanaf je 17 mag je inderdaad al bij de brandweer in ieder geval je aanmelden. Ja. Waar het om gaat is dat je in ieder geval 18 bent als je examen doet. Dus je kan inderdaad ook eerder bij de brandweer inderdaad. Want wat doe jij eigenlijk in het dagelijks leven, Tom? Ik ben assistent teamleider bij Albert Heijn online. En daar doe ik bezorgtaken en ik doe daar de planning en uitgifte van de goederen. Dus... En is het een beetje te combineren met de brandweer? Het is heel goed te combineren. Sterker nog, ik ben af en toe ook wel eens overdag beschikbaar door mijn werk. Daarnaast is mijn werkgever heel erg vrij in het, als ik een uitdruk heb s'nachts, later mag beginnen, ja. Top, dat is helemaal flexibele tijden. Ja, flexibele tijden. Dan hebben we nog één vraagje. Welke uitdruk in die 10 jaar is je het meeste bijgebleven? Ja, dat is heel moeilijk. Ja, ik denk toch dat het 6 december 2010 was. En het was de ongeval met de vrachtwagen van Klaas Puhl. Klaas Puhl, ja. Duidelijk. Daar waren we met z'n drieën ook allemaal bij. Dat klopt, daar waren er ook allemaal bij. Oké, nou dit was het eigenlijk. Dit waren de vragen voor nu. Nou mooi. Dus, dankjewel dus Tom. Als jullie om 12 november laten komen, dan zien jullie Tom ook langskomen. Mocht jullie nog vragen Tom hebben, dan kan het in ieder geval dan ook. En wij zien jullie graag de volgende keer weer. Oké. Doei! Doei!